Roodkapje, ik wil je wat vertellen. Hey, nee. Hey, Roodkapje. Hey, wat leuk dat je... Nee. Zeg, Roodkapje, naar aanleiding van onze bijeenkomst laatst heb ik wat op papier gezet. Want ik vind je namelijk ontzettend... Nee, god, dat is normaal, man. Roodkap. Hey, kapje. Mag ik kapje zeggen? Nee. Zeg, kapje, moet je... Roodkapje, ik... Roodkapje. Roodkapje, blijf. Blijf. Roodkapje, na aanleiding van het gesprek wat we laatst hadden, heb ik een paar dingen op papier. Ga anders even zitten, Roodkapje. Oh, ik weet al wat jij probeert. Jij probeert mij te verleiden. Oh ja? Ja. En dan? Nou, en dan vreet je me op. Verdorie, Roodkapje. Ik ben veranderd. Ik ben een totaal ander dier geworden. Door jou. En ik ben, ja... Ik ben ook vegetariër nu. Een wolf die geen vlees eet. Oh, en dat moet ik geloven. Leef nou. Nee hoor, ik ga liever naar oma. Kijken of zij nog leeft. Nee, Roodkapje, ga nou alsjeblieft even zitten. Ik heb een gedicht voor je geschreven. Speciaal voor jou. Het is nog niet helemaal af, maar nou ja, het moest er gewoon uit. En ik heb het even op papier gezet, een paar krabbels. Misschien vind je het wel helemaal niks, maar het maakt niet uit. Het is, nou ja, daar waar het nog niet af is, heb ik zing ik wel la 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 la. Poëzie is hoe ik jou omschrijven zou. De schoonheid van jouw lach is puurder dan ik ooit zag. Poëzie, alleen het mooiste woord voor jou. En als het ultieme bewijs dat ik oprecht van je hou. La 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 la. Jouw lichaam is zoals je mandje, vol met kwaliteitsproducten en poëzie. Alles wat je doet of zegt, alleen nog door jouw lach, hoeft niets meer uitgelegd. Poëzie, je maakt me zweverig en licht. Oh, kapje, je maakt me zo moe. Wat kap je mijn gedicht? La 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 la